Hi, beweeglijke tekens, vissen, maagd, boogschutter, vissen, maagd, boogschutter en tweelingen. Dit is Charlie die vandaag ook even van de partij is. Hij loopt lekker door het beeld, hij wil niet op zijn kussentje gaan zitten. Dus ik hoop dat hij lekker blijft liggen. Dat hij even rustig is, mijn logeerhondje, Charlie, hè? Ja, je moet overal bij zijn, maar hey, ik heb zijn mandje beneden en Charlie die vindt het leuk om rond te lopen. We hebben het dan ook over de bewegelijke tekens. Beweging, soepelheid en aanpassingsvermogen. Tweeling, boogschutter, maagd en vissen. En ik begin vandaag met de vissen. Sterrenbeeld vissen. We hebben natuurlijk volle maan in weegschaal en het eclipsseizoen komt er weer aan. En Charlie die snuffelt lekker door hier. Hè? Charlie die zit lekker te snuffelen. Dus Charlie, we gaan nou beginnen met sterrenbeeld vissen. Heel erg bedankt voor jullie grote belangstelling voor de actie. Het is hartstikke druk door de actie en ik heb nauwelijks tijd voor mijn gewone gratis readingen hier. En de extended zijn daardoor ook wat verlaat, omdat er zoveel mensen meedoen met de actie. We gaan beginnen met sterrenbeeld vissen. 12e huis en Neptunus is de planeet van sterrenbeeld vissen. Sterrenbeeld vissen. 12e huis en Neptunus is de planeet van sterrenbeeld vissen. Wat ik eigenlijk even... Charlie is nou braaf geworden, hij is nou braaf geworden. Hij is nou braaf. Kijk, ik wil het een beetje zien, hè? Dat hij in beeld zit. Hè? Zit hij nou in beeld, hè? Oké. Vissen, wat ik zie is dat je een keuze moet maken over een soulmate of een twin flame. Het is eigenlijk wat Spirit wil zeggen, er is meer dan wat je ziet. Misschien heb je met een luchtteken te maken, een waterman, een tweeling of een weegschaal. En er is meer tussen hemel en aarde, dat willen de gidsen jou vertellen. Je hebt natuurlijk Saturnus in jouw teken. Saturnus in het teken van vissen betekent, heeft ook te maken met tijd. Iets heeft heel lang geduurd. Iets duurt nog steeds heel lang. Maar jouw gidsen willen jou een nieuw leven geven, vissen. Nieuwe inzichten ook. Misschien een nieuwe filosofie. Maar ik zie hier de koning van zwaarden. Dat betekent ook... het gaat hier heel erg om de feiten in plaats van om de gevoelens, hoor ik. Jullie delen eigenlijk niks met elkaar, al heb je met een soulmate of een twin flame te maken. Er is een vrije keuze, maar deze connectie, deze situatie, die is niet van niks op jouw pad gekomen, vissen. Er is niet van niks iets op je pad gekomen... En het heeft denk ik heel lang geduurd met een bepaalde persoon, een bepaalde situatie in je leven. En jij denkt misschien als het om een connectie gaat. Deze persoon is er alleen maar voor de seks of zo. Maar het heeft ook met liefde te maken. Het is zo dat jouw gidsen eigenlijk jou proberen iets duidelijk te maken... Een keuze die je moet maken over een situatie of een soulmate. En wat ik elke keer hoor is nee, dat doe ik niet. Het kan zijn dat jij dat zegt of dat diegene waar je mee te maken hebt zegt nee. Er is iets van een nee, ik wil niet die kant op, ik wil het niet. En je denkt door het te negeren vissen dat het dan vanzelf weggaat, maar dat is niet zo. Er is veel angst rond een persoon, rond een onderwerp, rond een situatie. En je denkt misschien, als ik mijn gevoel ga volgen, wat gaat er dan gebeuren? Maar je hebt eigenlijk een les te leren, zeggen jouw gidsen hier, vissen. Je hebt een les te leren over deze situatie. Je hebt een les te leren over een bepaalde keuzes die jij maakt...
in relaties. Wie is jouw soulmate? Wie is jouw twin flame? En eigenlijk wat ik ook zie vissen is dat jij je intuïtie eigenlijk negeert. Je draait je hoofd af in een bepaalde situatie. En je negeert als het ware je intuïtie door te zeggen nee, dat wil ik niet. Of deze persoon zegt nee tegen jou. Er is iets waardoor je eigenlijk de King of Swords is heel erg feitelijk. Heel erg feitelijk. Van nee, dat ga ik niet doen. En ik heb het idee dat jij te maken hebt met iemand die eigenlijk is ticking all your boxes, als ik het zo mag zeggen. Iemand die eigenlijk aan alle eisen voldoet. En eigenlijk deze persoon is hier om jou een les te leren of je dat nou leuk vindt of niet vissen. Of je dat nou leuk vindt of niet vissen. Ik moet dadelijk ook even weer de timestamps opschrijven. Time krijg ik ook steeds door. Timestamps, time. Het is nu de juiste tijd vissen. En het universum zegt eigenlijk, ja, alhoewel je vrije wil hebt, je hebt zelf een keuze. Wil het universum jou door middel van synchronisatie, nummers, dieren en al wat meer, een bepaalde richting opduwen die jij eigenlijk moet leren. Een les die jij moet leren. Alleen ik zie een enorme weerstand uit angst. Misschien herken je het bij jezelf. Deze persoon gaat een cyclus eindigen en jij ook. Je gaat allebei een cyclus eindigen. Er wordt weinig gedeeld in deze situatie. Bijna niks. Geen gevoelens, alleen maar feiten. Misschien heb je met een waterman te maken, omdat ik hier die King of Swords zie. En ik zie hier ook het aas van zwaarden. Dat is ook weer luchtenergie omgekeerd. Er moet dus een keuze gemaakt worden. Een hele belangrijke keuze. En het universum die zegt eigenlijk vissen dat jij niet verder kijkt dan je neus lang is. Oh, Charlie zat met zijn neus tegen me aan te duwen. Nee, je met je neus tegen me aan te duwen. Ja, het universum zegt eigenlijk vissen, je moet verder kijken dan je neus lang is. Je denkt eigenlijk te kortzichtig. In een bepaalde situatie. Terwijl dit een hele belangrijk iets voor jou is. Maar je kijkt een beetje met oogkleppen op. En het vergt heel veel moed, kracht en durf om aan de andere kant te komen. En het universum zegt eigenlijk alleen maar tegen jou, er is meer tussen hemel en aarde, vis. Er is meer tussen hemel en aarde. Het universum wil dat jij je spirituele kant ontwikkelt. En dan kun je zeggen tegen mij van, ja, maar ik doe al een yoga. En ik doe mediteren en dat soort dingen. Maar het universum wil jou echt iets laten inzien. Een bepaalde inzichten moeten doorkomen die jij blokkeert. Dus je blokkeert als het ware je eigen intuïtie. En er komt nou een shift. Een shift in jouw bewustzijn. En die richting waar je dan op gaat, die zie je niet zo goed. Die is een beetje vertroebeld. Dat is ook Neptunus, jullie planeet, die het een beetje troebel maakt. Die het een beetje wazig maakt. Hè? Van, oh, ik heb heel veel opties. Welke keuze moet ik maken? Maar dit is ook confusion. Dit betekent ook verwarring. Verwarring over de keuze die je moet maken of het niet goed zien. Maar het universum zegt toch, er is werk aan de winkel, vissen. Er moet gewerkt worden. Er moet, oh, Charlie komt er ook weer bij, hè? Charlie komt er ook weer bij. Ja. Er is werk aan de winkel, vissen. En jouw gidsen, die begeleiden jou omdat het tijd is. Het is tijd om iets in te zien. Wat jij misschien elke keer hebt beantwoord met nee, dat wil ik niet, nee, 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 nee. Er komt een shift, er komt een verandering
En het heeft met een bepaalde persoon, een bepaalde situatie te maken. En ik denk dat jij wel weet wat ik bedoel. En het is belangrijk, vooral voor degene die iets met 29 graden vissen hebben. En ik ben toevallig 29 graden vissen. Mijn ascendant is 29 graden vissen. Dus daar komen belangrijke inzichten ook voor mij. Dus ik ben heel benieuwd. Laat het mij weten, vissen, als het met je resoneert. Resoneert het niet met je, dan gooi je het gewoon weg. En kijk eventjes naar de extended. Of ik zie je misschien bij de actie 15 minuten voor 15 euro. Hoi maagd, nou zijn jullie aan de beurt. Maagd is natuurlijk het tegenovergestelde teken van vissen. We hebben al de schorpioen en de stier gehad en de waterman en de leeuw. En nu hebben we de maagd en de vissen. Maagd is eigenlijk het concrete, het praktische, het zesde huis en vissen is het loslaten, het twaalfde huis. Dus we gaan even kijken naar sterrenbeeld maagd. Wat is belangrijk op dit moment? Jullie ook maagden, heel erg bedankt voor het meedoen aan de actie. Ik heb het ontzettend druk met de actie, maar hartstikke leuk om jullie allemaal persoonlijk te ontmoeten in de 15 minuten reading. 15 minuten voor 15 euro. En dan gaan we nu beginnen met sterrenbeeld maagd. Duidelijk ook soulmate energie. Iemand die misschien single is of vrijgezel waar je mee te maken hebt. Ook werk aan de winkel en dat heeft te maken met home is where your heart is maakt. Wat ik zie is eigenlijk mogelijkheden in het onmogelijke. Je hebt misschien een hele pittige tijd achter de rug maakt. Een tijd van verwarring. En misschien ook wel een moeilijke tijd, emotioneel uitgeput. Je moest ook herstellen van emotionele uitputting, heb ik het idee. En je kon het niet begrijpen, niet op dat moment. Maar er heeft een transformatie plaatsgevonden, maagd. En je bent nu meer aan het wakker worden. Open my eyes. Ik ben meer aan het wakker worden, zie ik. Maar je hebt toch je werk gedaan, maagd. Of je doet je werk op dit moment. Iedereen moet zijn werk doen op dit moment, want we hebben volle maan in weegschaal. Dat heeft te maken ook met relaties. En waar je eerst dus afgesloten was van je gevoel, begin je nu weer langzamerhand wat te voelen. En dat is zeer positief. En uiteindelijk zul je achteraf zien dat het zo heeft moeten zijn. Dat het een bedoeling had. Het heeft jou een les geleerd, maagd. En uiteindelijk door die transformatie zul je ook herboren worden. Herboren. Kijk, als je transformeert, dat betekent dat je eigenlijk nooit meer hetzelfde bent. Je hebt een les geleerd. Je ogen gaan open. En iets wat je misschien eerst als onmogelijk had gezien, dat wordt nu mogelijk. En dan begrijp je het ook. Er is een einde geweest, heb ik het idee, ook tussen jou en iemand anders. Een transformatieproces. En je had iets geblokkeerd. Je kon ergens niet bij. Maar nu zie je eigenlijk, maagd, dat het je meer energie kost om iets te blokkeren dan iets te accepteren. Het universum wil dat je iets accepteert en niet blokkeert. Je muur breekt langzamerhand af, maagd. En dat zal jou meer... Wat is het dan? Wat is het, Charlie? Hé, wat is het? Yes, braaf, hè? Dat zal jou meer rust geven, maagd. Jouw muur die brokkert langzamerhand af en het zal jou meer rust geven. Het heeft je bevrijd. Het heeft je uiteindelijk bevrijd. Je bent dus ergens doorheen gegaan en je bent eruit gekomen wat je eerst voor onmogelijk had gehouden. En toen in die tijd dacht je, ik kom er nooit overheen. Ja,
ik zie jou wel. Nee, we gaan zo weer naar beneden. Nog eventjes, hè, Charlie. Nog eventjes, ja. Kom maar even zo naar de camera. Even naar de camera kijken. Ja, dat de mensen jou kunnen zien. We zijn zo klaar. Ja, hell and back hoor ik, maagd. Ik ben door hell and back gegaan. Maar je hebt het uitgezocht of je bent het aan het uitzoeken. Je hebt er heel veel wijsheid voor teruggekregen. En het is eigenlijk zo... misschien dacht je eerst, had je een negatieve mindset van... ik krijg alleen maar moeilijkheden op mijn pad. Waarom krijg ik al die moeilijkheden? Ik ben vervloekt. Ik krijg al die moeilijkheden. Maar het is maar net hoe je ernaar kijkt. Want je kunt ook denken... het waren lessen die ik moest leren. En dan draai je het om. Lessen waar je van geleerd hebt. En die jou heel veel wijsheid gebracht hebben. En dus je kunt eigenlijk je power weggeven door negatief te denken van... ik krijg alleen maar moeilijkheden. Of je kunt denken, het is magic. Want ik heb de lessen geleerd en daar heb ik nou heel veel aan. Want ik heb veel meer peace of mind. Ik heb veel meer rust. Dus die lessen die jij geleerd hebt, maagd, die hebben te maken met iets wat je dacht. Het is niet mogelijk, maar het is je mindset. Dus als ik negatief denk, krijg ik ook negatieve dingen. Mijn focus is negatief. En als ik positief denk, dan krijg ik ook positieve dingen, want ik denk positief. Dus dat is de les die jij geleerd hebt, maagd. Nou, Charlie, we gaan maar naar beneden, want jij vindt het helemaal niet leuk om hier boven op het kussen te liggen. Dus wij gaan lekker naar beneden. En ja, maagd, mocht je een personal reading willen of mocht je mee willen doen aan de 15 minuten, er is nog plek. En anders zie ik jullie heel graag in de volgende video. Take care. Doei, doei.